Volgers, NEWARA, SRANAN, goedemiddag. Welkom live. De natuur heeft mij kracht gegeven. De grote Heer God heeft mij kracht gegeven om vandaag wat fake nieuws te brengen. En een paar leuke nieuws en ontwikkelingen te brengen in politiek Suriname. Dus deze wiki manting. Dat deze arki want to man. En deze arki want to programma's. Hallo. Hello. Hey. Soms moet ik genieten van een paar grappenmakers en grappenmaaksters. Ja. Je luistert naar DTV, een programma daar. Je kijkt naar een programma daar. Je luistert naar een paar grappenmakers die de macht ook hebben. Die 3 keren. En zo trots zeggen ze het daar. Ik was ministerie van TCT. Je hebt geen moer kunnen doen. Je was minister van Sociale Zaken. Maar nee, je hebt geen vonnis. Dus je bent niet fout geweest. Je hebt geen vonnis. Maar je bent niet fout geweest. Je was ministerie van... Hoe heb meer? Ze was ook minister van Sociale Zaken, TCT. Maar ze is nooit fout geweest. En toevallig heb de persoon. En ik kies de beelden. Deze fasma is door een lee. Mevrouw, u liegt voor je eigen kra. Zeg het gewoon aan het Surinaamse natie. Tegen wie SRANAN tak jaren ho. Ik heb zoveel fouten gedaan. Maar ik heb maar 3 schone vingers. Moet je een kans no? Ik heb dit gedaan, dat gedaan, dat gedaan. Maar politiek heeft mij zwaar beschermd. Politiek wilde mij niet in staat van beschuldiging zetten. Maar je hebt niets gedaan. Want u hebt geen vonnis. En wanneer u minister moet worden. En wat een onderzoek gedaan. Maar iedereen weet het al in Suriname. Zelfs een baby zou geboren in de manting. Asap tak wel lee. Asap tak wel worden voor de gek. Dat ze geen welzijn hebben in Suriname. Ze weten niet wanneer ze al geboren zijn. Dus je op haar ei. Dat nou een ellende de komt niet dadelijk. Tedo grogodoro. Want de ouders nog tekwang. Boom besluit. 2025 baka. Gaan ze in die ellende weer zijn. Maar wees dongen lee. Dat je wat trouwen dappen. Wat wet pakkie. Hey. We leven niet in een rechtsstaat hoor. We leven in een democratische staat. Maar arte arkidesma nga de body language toch? So puur eigen belang. Dan kan tegen me toe. Ja, maar dan kusi je hebt ook een belang. En je hebt eigen belang, ja. Dat zullen we meten 2025. En dat mag je ook onderzoeken vanaf ik politiek doe. Bij welke partij ik was. En ben in welke keuken ik heb gekeken. En in de beste keuken maak een rommel van. De beste keukenpolitiek partij maakt er rommel van. Daarom zitten ze na 10 jaar daar in de oppositie. Want ze vechten weer wie president gaat worden. En jullie mogen aanvullen wie dat is hoor. Een beste keuken. En die keuken heb ik ook gekopieerd. En ik heb het verbeterd. En ik heb die pijlers verbeterd. En de beste mensen weggehaald. En vechten jullie daar
wie president wil worden, wie minister wil worden. En we zitten nog steeds te praten over vorige keer en vorige keer. Maar ik heb nog geen enkele politieke partij zien praten over wat de ontwikkelingsvisie is. Zo van de volk, van de geweldig. Zo jas nanga das, nanga drie shirt, nanga japon, nanga alle soort modo sani. Daarbij begint dat je welke haarkapsalon gaan we nemen, want de staat betaalt alles. De staat betaalt alles. Hoeveel lijfwachten ik moet hebben. Maar ze praten niet erover wanneer ik minister ga worden, dat ik mijn eigen auto ga rijden naar het ministerie. Maar ze praten niet erover wanneer ze bij het ministerie aankomen en dan get zo'n washok, dan get zo'n alle die debris van de reinigen aan het ministerie. Daarover praten ze niet. Ze praten niet daarover van luister, nou, nu hebben we zoveel ministers en er wordt geen moer gedaan. Want wanneer ze naar binnen lopen, dan zijn ze niet het gebouw dat kapot gaat, maar hun eigen huis, dat we voor jammer money, voor me kwa paleis voor ons, maar dat pay je verdienen money per land is mananga, om een SRANAN egoinas aan asan geswan hok. We make biggie gebouw, gewan 2 jari, geswan hok, baka 5 jari, want we hebben niets te maken. Je hebt niets te maken met staatseigendommen. Jullie zijn constant te vernietigen. En dan heb je andere mensen die langslopen. Die hebben attackeren met taki. Die bepalen met taki. Dat we dupeer de man. Want hij praat te veel, zij praat te veel. Want ze gaat scoren. Want je wordt gewoon jaloers. Zo zijn wij mensen. Dressi no degias aan dat eten. Jaloezie. Nog gun. Maar nee. Toch? Er wordt al ook gevochten. Bij ministerie TCT. Noordzee, Bar, Dappe. Dan heb je andere inlandelingen die geen moer weten. Want ze denken dat TCT of een ministerie Kerpelani is. Of Bainacha is. Of Bromet is. Of een supermarkt is. Ze weten niet dat er normen zijn, dat er wetten zijn. Want de ministerie lijkt een supermarkt. Precies zo. Wat ben jij dat aan het TCT? We longo, ik wil minister worden. No vergeet dat ik mijn video voeren, no? Per actie money, no? TCT. Ik heb een aantal video's van je. Wat maakt me taxani? Wat zijn gevoelige dingen? Ja toch? Niet alles mag je plaatsen. Scoot het in een potera. Was rotoi. Daarom vraag ik me af. Ik ga kijken wat OM in de zaak doet. Ja toch? Van smaad en laster. Maar lukusa OM en doet. En mensen omlengt op. Is je me net over van trektok? Is je net over hoefdraad? Het is toch uitbundig. De zaak hoefdraad is al bijna afgerond. De zaak van trek is bij ons ook bijna afgerond. Maar OM. Ik heb een groot hoofd voor OM. We leven in een democratische staat. Elke burger moet dat weten. We leven niet in een rechtsstaat, president. We leven niet in een rechtsstaat, vicepresident. We leven in een democratische staat. Wanneer er mensen opstaan en die de waarheid mogen spreken. Wanneer je niet naar de pers kan gaan en de vierde macht ook is omgekocht, delen. Want ze mogen niet praten. Of ze mogen niet interviewen. Want anders gaat hun vergunning ingetrokken worden.
Dat alles horen we toch? Je mag niet praten over hoeveel geld gestolen wordt. Je mag niet praten wanneer men de kleine man de toekomst weg, de kleine goten niet worden opgehaald. De mannen die de chingotro, de mannen met de passie naar Latour, naar de buurtie, naar Sorgo. Maar ga kijken, miljoenen projecten. Want die kleine projecten is niet interessant. Wie SRANAN, if we no opu ai, voor Luca verschil. Sademan zei, doe. En ze schillen geen hart naar copy-paste copyvorm. Ga voor jullie zelf een keertje na. Pot alle de puzzels. Pot alle de sa iwanrei. De luku ef na sem out politiek. De biggie partij. En me ben waarschuwen. Me poten baka jono. Mene continue poten jono. En me poten tap me page ugo lazy. Sa me be takik ba. Lek van me be taki. Van minister voor onderwijs. Voor de consultants. Sa allemaal nu zijn weggestuurd. Wat IDB 100 miljoen had gegeven. Laat de regering met een verklaring komen. Wat die 100 zoveel miljoen of die 100 miljoen voor onderwijs, waar het is gegaan? Waarvoor is er betaald? Waar is er betaald? Sademapai. Wie zijn de gasten, die chaprahas, die landvernietigers, het geld als consultant, 13.000 euro, 15.000 euro, 20.000 per maand hebben gegeten? Dat mek dat tak over aan dat die. Maar kom niet praten, no kon taksani voor verblind afvallen. Met een groot project daar, groot project daar. Het stelt geen moer voor. Het is duidelijk corruptie. Ga kijken. Zondagmarkt Wanica particulier geld krijgt. Ga kijken DNA-gebouw. En ik heb iets geplaatst. En de commentaar. Ja, je bent geen bouwkundige, je bent dit niet, je bent dat niet. Laat me jullie 3 seconden wat vertellen. Wanneer een Beste schrijft, dat een kolom, een fundering moest 60 centimeter of 40 centimeter. Wat je want aan noemen? Dat je nog een harastong, dat je trek af, maar zo wat vervoeren. Alle de deskundigen sa kosmi, sa tegi tak misabi, do gos don denki sa motaki. If al fundering bestek schrijven 60 centimeter aan dekkie, dan heb je beton, moet je beton starten B25. Of B20 of B30, no sabi. Maar je nog kapot de foto stond, je trekt beton af, want je gaat geld winnen daarmee, want je gaat minder starten. Maar je berekent niet de betonmoeheid van de stenen die niet jaren meegaan. En je plaatst niet bij de stenen, bij de ijzer. Je zet geen betonblokken, want je denkt van, je hebt met 4 duimstenen al opgetrokken. Dan na een paar jaren, dan wanneer je ziet roots buiten komen, akkola met pretty, de takbaka, geen goed werk verricht. En als deze bedrijf, ik weet niet welk bedrijf het is hoor, een goed werk wil leveren, want je krijgt 6 zoveel miljoen dollar. Geen SRD. En dezezelfde bedrijf heeft aprulwerk geleverd volgens informatie. Want daarom wordt er bijna 3 miljoen afgebroken weesgeld. Ik weet niet hoeveel miljoenen of hoeveel duizenden worden weer betaald. Om alles weer te slopen. Want alles aan moest brokken bakken. Wat niet hoefde. Want in de wereld heb je een systeem om dingen te verbeteren en te verzwaren. En het zou nauwelijks een tonnetje kosten om het weer te verzwaren. Maar nee, alles moet plat. Er moet geld verdiend worden. Er moet geld verduisterd worden. Corruptie op hoog niveau. En je mag het niet zeggen.
Want je hebt geen verstand van bouwen. Want toevallig ben ik geen professor. Net als die professoren hier bij de universiteit. Wanneer ze publiceren, toch? In dagblad De Lach of Playboy. Toch? Want hier worden we professoren om te publiceren in Playboy en De Lach. En dan worden professoren, want nergens internationaal gepubliceerd is. En dan komen diezelfde professoren je uitleggen, die geen moer weten, en alleen Surinamers naar professors worden. En anderen die professors zijn geworden, en het bestuur en de commissie bedreigen. Zeg, luister, als ik geen professor word, ga ik naar de president, want dan word je weggehaald. Ja, mensen, dat heeft een professor ook gezegd in de tijd. En hij is nu minister. Jullie mogen aanvullen, ik zal geen namen noemen. Want ze brengen je snel naar de pegen. En bij mij, ik ben een burger. Dus descoot ik karmi naar papieren. Maar tegen doe aangifte gismaat en lasten. Wat je van heen en daar gezonden. Dan moet je naar Gijsweg, van Gijsweg. Moet je naar Keizersstad, moet je naar daar. Maar wanneer je iemand bespreekt, een minister of een DNA-lid. Wordt die typemachine met gouden handschoenen behandeld. Want je hebt haar beledigd of je hebt hem beledigd. Want je mag niet de waarheid zeggen. Want in het land word je alleen maar professor. Wanneer je een A4'tje blaadje hebt geschreven. En je niets over het blaadje weet, want ze copy-paste. Copyright, right to copy, I'm a professor. Dat is Suriname nu. Dat zijn die professoren nu. En dat doseren ze. En dan moeten ze kwaliteit mensen leveren aan de gemeenschap. Kijk wat er gebeurt. Kijk wat er gebeurt. We zijn niet blind toch? We zien toch? We horen toch? Om terug te komen op DNA-gebouw. Ik heb alle foto's. En ik zal jullie wijzen met foto's op mijn page. Waar het goed fout gaat. En niemand heeft nog gezegd. Want ik heb ook gevraagd. Waar zijn die trucken schelpen gegaan? En nu zitten ze op te vullen met opvulzand. Dat moeten jullie kijken. Scheld me niet uit. Scheld mijn moeder niet uit. Scheld mijn vader niet uit. Want ze hebben niets ermee te maken. Scheld mij uit. Niet met fake ID. Scheld me met je echte ID. Zet je foto. Laat me zien wie je bent. En laten we in discussie gaan. Scheld niet uit. Dan leg ik je uit. Dan gaan we in discussie. En als ik fout ben, dan zeg ik dat ik fout ben. Dat ik zeg ik fout ben. Oh, hippakip is weg. Hippakip is weg bij je. Hippakip is naar Turkije. Ai, Baya. Hippakip. First lady naar bijeenkomst in Turkije over vervuiling. First lady is weg. Een hippe mevrouw, hè? Maar ik wil First Lady vragen. Als ze ook 10 schone vingers heeft. Als ze niet weet wie de mensen zijn hier. Die alles vervuilen. Die alles hier vernietigen. We gaan weer geld verliezen. Maar gezondheid, asset, ziekenhuizen hebben geen medicijnen. Wanneer je van de casino naar EHBO naar asset. Ga kijken. Minimaal moet er 40 pulp zijn. 3 pulp. Minimaal moeten er 10 baantjes zijn. 2 baantjes. Minimaal 15 spuitjes. 1 spuitje. Ik zeg maar wat. Maar we geven weg geld uit. Ja. Want het is belangrijk om Turkije een hele show te houden. Hoe Suriname geweldig is. En we zouden Suriname
redden, hè? Vergeet jullie dat ook niet. Zijn dezezelfde gasten die nu zitten aan de macht met ABOP, NPS ook. Maar die moeten we niet vergeten. En Percaya. Moeten we niet vergeten. Ze hebben ook 2 jaar lang geholpen. Het beleid dat nu is, dat ze mee hebben geholpen. En dat ze ook een onderwijsminister hadden gezet. Laat ze daarover komen praten. Laat die NPS-voorzitter ook de waarheid vertellen wat er gebeurd is. Laat hij ook vertellen welke mensen contracten hebben bij onderwijs. Welke mensen alles soort diensten leveren voor onderwijs. Laat hij dat ook komen vertellen. Laat hij niet komen vertellen wat die vorige regering en vorige regering. Laat ze zo eerlijk mogelijk zijn. Het volk, een wisselende natie, SME, te komen vertellen wat ze goed fout hebben gedaan en nog steeds fout doen. Niet wanneer je uit een vergaderzaal uitstapt en je stemt niet. Dan heb je het volk gewezen dat je dat hebt gedaan voor hun achterban. Geen moer, geen chocolade, maar heb je gedaan. Niks zo derm heb je gedaan. Je houdt je eigen achterban voor de gek. Je houdt je eigen mensen voor de gek, NPS. Maar je ziet dat men doorgaat. Ze gaan gewoon door. Deze regering weet niet eens dat ze zichzelf dom houden. Ze denken dat een volk die zie, nou een dom volk. Een volk die zie, omdat mi takik ba, nanga de sansa de mij doe in de hoekhoef de kondre. Dat de make this man tot zombie. 1 november gaan we weer denk ik 10% betalen voor benzine. 1 november wordt benzine weer verhoogd. En laat me je vertellen. Is je $1 die zie. Zou dit zo stabiel toch? Daar is je min een pikkie fest. Van mijn naam Ramotar no? Of Ramotar Singh no? Jullie gaan hem een van die dagen of een van die maanden gelijk geven. Wat er nu gebeurt met die dollar zijn diezelfde chaprahas. Zijn diezelfde landvernietigd. Ze hebben paisa dat voor controle houdt. Want er is een afspraak tussen een paar chamars, een paar landvernietigers. Dag Jereno. Jereno, iwan mek VAP abmakte ete toch. We doen 5 jaar boom. Maar Jereno na uno 3 en controle adala. Met axo uno jong. En iedereen weet wie ze zijn. Het is geen geheim. Jereno uno man controle adala game even jong. Me kan verkiezen. Zeg ik was 37, 35. Me kan louden afvallen. Ay jong, we doen as hanere. We zakken afvallen. Maar dan bakken verkiezing. Dan we tjaren gwa 50. We tjaren gwa 55. Dan bakken 3 we zakken go bakken. We meko money. Dan we bakken de ope bakken. Na full uno. Uno kost aman zomaar. Omdat bepaalde sa anoman taki. Minoman tak toe. Maar met juning. Met broken jun chuso. Sana de afspraak. De afspraak en mek na haven. De oppositie na nga coalitie. Want to man de erbij. De man zou denken dat. De mo redden SRANAN. Een paar van de top oppositie. 3 van ze. Gaan praten met de 3 of 4 van de coalitie. Hoe ze jullie gaan manipuleren na 25. Er worden dollarafspraken gemaakt. Dat weten jullie net. Neem het als fake news. Want alles wat ik heb gezegd is fake news. En het is niet uitgekomen hoor. Die dingen van me komen niet uit. Ga zelf na. Ga mijn video's na. Ga luisteren. De mensen zeggen die ik domme dingen zeg. Ik breng het anders soms. Maar arkisa met taki.
No mek adala koers you. Is een momentopname. Want ik zie dat iedereen de ramotaar uitscheldt. Of hoe die meneer heet. No onderschatting. Wasane kuku. En as supodisi. En kuku reed. De man saka bugrugo ineng. De man saka alles op okro ineng. En oppositie een deel. En een aantal van coalitie. Net als die verkiezingswet. Die verkiezingsregeling. Die afspraak van die 57.000. Zijn deze gasten hebben het gemaakt. Alleen om macht te houden. Dat een paar mensen macht moeten hebben. En wij blindelings geloven in deze soort klootzakken. Deze landvernietigers. Deze chamars. Blijven jullie geloven. Na 25. Dan usa Jim Letty. Er is een Jim Letty. Alle ondernemers. Nu. Is een plan. Alle kleine ondernemers moeten kapot gaan. Alle kippenbedrijven moeten kapot gaan. Want er zijn een paar clans die zich verrijken met import. Moeten zich nog meer verrijken. En alle troep voor onze natie importeert. Want dat moeten we eten. Sectoren worden in de landbouw bewust kapot gemaakt. Bewust. En we zitten nog te kijken naar een paar clans. Kleine ondernemers willen ze niet zien. Ze willen geen huisvleiters zien. Want alles moet kapot. Alle huisvleiters, laat ze een koekverpakking gaan kopen. Wat kost een plastic bak nu? Om een Sera product. Er is geen enkele stimulans van het ministerie van EZ. Ga kijken wie die fondsen krijgt. Ga kijken. Mensen me escrevam tudo só uma dessa lai. Weet u? We spraken met een paar van mijn mensen. En we zeiden van ja, ik weet niet wie aan de macht komt in 2025. Maar volgens mij moeten we maatschappijleer en ontwikkeling, staatsordening op alle scholen weer zetten. Want het lijkt alsof men geen maatschappijleer heeft, weet hoe het is. Men weet niet wat staatsordening is. En als men dat niet doet, en over 10 jaar, ik wil niet zeggen dat we naar richting Haiti gaan, maar dat het erger gaat worden. Het gaat erger worden, mensen. Want alles is scholing, alles is lezen en weten, alles is hoe je omgaat met je staatsmiddelen, hoe je omgaat met je staatsgoederen, je staatsgebouwen. Maar wanneer je kinderen van het kleuterklas, de peuterklas niet leert van hoe je omgaat met je eigendom, hoe je omgaat met je omgeving, wat de wetten en regels zijn, dan moet men niet klagen van wat gebeurt met ons milieu, wat gebeurt met ons jongeren. Ik vraag me ook af hoor, elke dag, wanneer je zo rijdt in het verkeer, niet eens verkeersfatsoen past men toe meer. Men is zo, de laatste 2-3 jaar heb ik het zwaar opgemerkt, men is zo zwaar gefrustreerd, dat men voor alle kleine wisje-wasje in het verkeer de grootste ruzie maakt. Helemaal niet nodig. Een ongeluk kan altijd gebeuren. Maar dat mensen
rassenuitlatingen doet. En niemand verbetert. Ik heb laatst een video gezien van Nikeri, waarbij een persoon die ook op mij lijkt hoor, zegt gewoon van blauwkop nou of juka of zoiets. Want dat irriteerde me al. En niemand staat op. Dan heb je een meneer daar, voor mij ook een journalist of ook een ding. Die man niet eens verbeterd. Men verbetert de persoon niet. Inokatakasanis meneer. Je fout. Una SRANAN. Want als Sam Alesi zijn verbouwen aan Nikeri. Als Sam Alesi zou je megdape. Ik ga binnenland. Dat wij als Surinamers. Dat wij als SRANAMANs met respect moeten omgaan. Wanneer je dit soort uitlatingen doet, van Juka, Nengere, Kulimang, soort san, weet ik veel. En als de regering zelf die uitstraling heeft naar die racisme, ze zeggen van niet, dat moet die karma afrekenen met hun. Het zal afgerekend worden, mensen. Maar zijn we zo gevallen? Zijn we op dat niveau? Dat we dit soort uitspraken doen? Ik wil graag die man van Nikeri ontmoeten als ik daar ben. We gaan zaterdag naar Nikeri. Met SRANAN on the road. Ik wil die meneer graag ontmoeten. Om hem te vragen waarom hij die uitlating heeft gedaan. Want dit kan toch niet in een samenleving van 500.000-600.000 mensen. Waarom we elkaar als broeders en zusters zien. Wanneer een restaurant is. Ik stap ook in een Maron restaurant. Ik koop ook mijn eten soms daar als ik wat lust van een Maronse keuken. Van mijn Javaanse broederkeuken. Zo kennen we elkaar. Maar wanneer men dit soort mensen toelaat om dit soort uitspraken te doen. En de media meewerkt. Dan vind ik die mediabedrijf ook laag. Heel laag zelf. Sabi. We moeten mensen verbeteren. Wist me qua fout. En ik maak ook fouten. Ik heb mensen die me appen. Zeg maar Nankus, let op daarop, let op daarop. En ik probeer me ook te verbeteren om te luisteren naar de mensen. Ja toch? Want je hebt mensen ook die op bepaalde daarom dingen zijn niet verrast meer. En ik neem maar meneer Van der San. Bestuurskundige no. Meneer Van der San. Pare kari korte lon no. Mi hoop dat ik korte lon na ngami. Meneer Van der San. In de politiek. En ik hoop dat jullie meneer Van der San tekken of hoe kota video die is zijn jammer. Meneer Van der San, in de politiek zijn er code of ethics. En ook die programmamaker, die programmamaker of die maakster, ik weet niet wie het was. Er zijn code of ethics. Wanneer je in een regering zit en je doet een bepaalde job voor een leider, want ik ken wel één leider nu, die ook 3 agenda's of 2 agenda's heeft, maar laten we dat gaan later bespreken. Wanneer je voor politiek bent gekozen om een bepaalde job te doen, en je zit in een politieke partij waar er zoveel verdeeldheid is, moet u rekening daarmee houden. U moet niet klakkeloos
Want ik weet dat jullie politiek willen schoren met bepaalde mediums en bepaalde mediabedrijven, meneer Van der Saan. Ik noem uw naam specifiek. En de wereld wil wijzen hoe geweldig je bent. Want je weet zaken over Bouterse. En je wil zogenaamd de man in kwestie breken. En zogenaamd de VP, de ex-VP, meneer van de NDP, mijn naam is even ontgaan. Ik weet dat iemand elkaar helpen. Huh? U moet weten welke agenda u gebruikt. U wil zo geweldig doen dat Santoki is gevraagd. Voor mij heeft Santoki ook gezegd dat het een lee is. Dat er bepaalde code of ethic is in politiek. Dat je niet alles zo op bloot kan leggen. Ik weet ook veel. Wat ik heb meegemaakt met gesprekken op Latour 2. Moet ik dat ook gaan zeggen in het publiek? Moet ik gaan zeggen wat voor afspraken toen is gemaakt met bepaalde mensen met Bouterse? Moet ik dat ook zeggen? Gaat dat mij groot maken? Meneer Van der Saan, ik had respect voor u. Maar deze man Nankusi heeft geen respect meer voor u. U bent laag gevallen. Want niet alles moet je bespreken om politiek te schoren. Want u had ook meneer Santoki zo gehemeld en zo tot een gado gemaakt. Of hij dat Suriname zou redden. Hij is een fantastische kerel. Hij gaat het beter doen. Hij heeft me ook gevraagd. Maar ik heb niet gewild. En zo. Gelul verhaal. Want je zit lulverhalen te vertellen. Hoe geweldig je bent. Maar die beetje code of ethics moest u wel weten. Wat u mag zeggen. Wat u met die mond mag praten. Want ik weet ook veel. Meneer Van der Saan, wat jij niet weet. Het mooie daarvan is. I have every picture. Every picture, everyone. Dat is het mooie van het verhaal. Dus wanneer u vertelt en een mooie show wil geven bij een bepaalde medium, moet u wel rekening houden met uw partij. Want wanneer uw partij gaat en daarmee ben u nu bezig, want ik weet welke richting u wil gaan. Want Jenny Simons moet president worden, of meneer Adin, sorry. Meneer Adin moet president worden. Laat NDP. En kom jij vertellen, want je speelt toch een grote spokesman voor de NDP. Kom de Surinaamse natie vertellen wie jij in de NDP ziet als president, als vicepresident. Want jullie hebben kaders toch? Kom dat aan de natie vertellen. Kom de natie vertellen wat goed fout is gegaan tijdens kabinet Bouterse Amarali. Wat fout is gegaan bij kabinet Bouterse Adin. Dan doe je een geweldige job. Maar kom je met lulverhalen. Want mensen hier houden van lulverhalen. Dat kon niet geweldig zijn. Maar we zijn moe als SRANAN. We willen geen lulverhalen van een paar oude denkenden in een box draait constant. In die CD draait. En gefrustreerd draait. Dat kan herschrijven naar alles aan brokko. Kom de Surinaamse gemeenschap SRANAN natie vertellen. SME vertellen. Want u bent bestuurskundige. Wat goed fout is gegaan. Hoe we moeten herstellen. Wat we moeten doen als de nieuwe politieke partij, de jonge partij, aan de macht komen. Want u bent een geweldige bestuursdeskundige.
dat moet je het volk komen vertellen. En dat moet je die kleine partijen komen vertellen. Maar kom niet met chocolademaatverhalen. Dat Bouterse dit, Bouterse dat. Alleen maar lulverhalen vertellen jullie. Laat jullie man een keertje met rust. Ga jullie NDP organiseren. Ga jullie minder vechten. Stop een paar dingen bij de NDP. Want jullie zijn ook jaloers onderling daar. Maar doen jullie, want ze komen toch naar SRANAN. Jullie idioten. Ze komen toch naar SRANAN. Want jullie zitten constant te vechten daar. Ook in de NPS. Ook in de ABOP. Er zijn alleen goden daarboven. Want zij weten het beter. Mensen, geef jullie de kleine partijen kans. Geef jullie kleine organisaties. Maar je moet toch goed opletten op die kleine partijen ook. Want die labarias, die chapra's, wat ze komen. Die landvernietigers. Aantal kapitalisten. Die Suriname als eigendom zien. Pas op, kleine partijen. Anders wordt het hetzelfde rommel als een aantal partijen die nu aan de macht zijn. En die ook in de oppositie zitten. Want zijn geen mens, is niet dat partijideologie. Is hun eigen belang, hun eigen denken, hun eigen doen. Want zij mogen alleen miljonair worden. 600.000 mensen. En je maakt Surinamers moe. Jullie hebben Surinamers arm gemaakt. Jullie hebben Surinamers arm en rijk gemaakt. Het is helemaal weg, dat middenblok. En komen jullie met lulverhalen op mensen. Mensen, dat was mijn bijdrage. Ik vraag iedereen die me shared. Hartelijk bedankt zeggen. Iedereen die me appjes stuurt. Mijn appnummer is op mijn Facebook. Je mag me altijd appen. Als ik iets fout heb gezegd. Als ik iets verkeerds heb gezegd. Of ik andere woordenkeus moet doen. Je mag me gewoon appen. I don't know mijn. Ik ben ook op een leraarstoel. Mijn leer toe. Ik ben niet volleerd. En niemand is volleerd. We moeten maar van elkaar leren en verbeteren. Dan gaan we een goed Suriname maken. Laten we elkaar bundelen. Laten we elkaar lief hebben. En laten we die racisme ver weg van ons. Want het gaat niet ons ergens goed maken. Ja toch? Dus mensen, denk goed erover na. Wat je doet. Ik wil van hieruit ook de mensen die SRANAN poweren en die graag doneren. Je altijd kan contact maken met mijn secretaris op SRANAN page. Want je begrijpt dat we 750.000 SRD moeten hebben of 1 miljoen. En wij willen niet van die grote mannen die partijen opkopen. Hoe mevrouw Jenny Simons gaat zeggen. Elke lid, als elke lid bijdraagt, dan heb je macht, je hebt stemrecht, je hebt... Eigenlijk mag je de partij delegeren als jij lid bent, een betalende lid. Daarom ondersteun ik mevrouw Jenny Simons hierin. Dan hebben we een goed politieke partij. Dan hebben we een goed vereniging. Dat we elkaar moeten luisteren. En dat je anytime een vergadering wil hebben om een voorzitter weggaan. Want je bent een betalende lid. Daarom gaat het. Dus laten we elkaar echt met taki. Dibip mi ati. Kono jojo wansma. Kono bespreek wansma. Kono jarusu tap wansma insani. Gun de mensen en dan gun je jezelf ook. Want jaloezie, taki, brokosma, anogo epu. Ook op de ministeries gebeurt het. Toch? Wanneer er op posten gaat regeren. Iemand die 20, 30 jaar of 25 of 10 jaar werkt. Was massa kon wayari. Ino kan poten toch was schaal. Na een positie. Sano sabaroko. Wees je ook eerlijk als regering. Toch? Mensen worden thuis geplaatst. Kader goeddenkende mensen.
omdat die een NDP'er is, omdat die een partij Luhur die niet wil meegaan en de gedachtegang van HVB is, die ook een goed bijdrage kan leveren, plaatsen jullie thuis. Maar jullie zetten wel ongeschoolde krachten, met valse diploma's, met valse cv's, zetten jullie wel op een hoge schaal. En dat is incorrect. Toch? Regering, er is nog veel meer mensen. Kijk hoe deze regering gaat reizen. Er komen nog meer onthullingen in de projecten waar een miljoenen extra wordt gemaakt. Want ze moeten jullie kopen voor de verkiezingen. Ze jullie moeten omkopen met pakketten. Maar nog niemand heeft mij antwoord kunnen geven op de pakketten, schoolpakketten, die pakketten, dat pakketten. Sociale zaak gaat dadelijk in een doofpot. Alles gaat in een doofpot. Maar wanneer het om hoefdraad gaat, wanneer het om van trek gaat, dan weet wel de OM te handelen, sorry. En dat is een heel trieste zaak. Ik hoop dat OM de zaken van mij ook behandelt. Dat het niet naar een doofpot gaat. Maar eerst van de regering komt er grote veranderingen, denk ik. Met hulp van jullie mensen. SRANAN, politieke partij, is on the road. Zaterdag zijn we in Nikeri. En als het goed is, zijn we morgen op Beekhuizen, Abrabroki. En blijf SRANAN page volgen. Alsjeblieft, like de page van SRANAN. Want ik ben mijn hele leven lang ook voorzitter. Toch? En we hebben een aantal voortesters daar. Ze gaan volgende week of de komende dagen gaan ze ook een zegje doen. We hebben ook een vrouwenraad nu. Ik vraag de vrouwen zich aan te sluiten. Toch? Jonge vrouwen. Toch? Zou een rokoja kondre. Zou een chencha kondre. Sluit je aan bij SRANAN. Sluit je aan bij een partij. Toch? Die geen rassenstrijd kent. En die iedereen een ster is. Toch? Elk volk in onze partij is een ster. Elk lid is een ster. Elk vrouw of man, een kind, een jeugdige is een ster bij ons. Dat is SRANAN. En hiermee ga ik sluiten. Met een mooi lied. Het is wel in Suriname. Gezongen door een, ik zie het is een meneer uit, het is een, van een andere land, maar goed. Ik zou zeggen mensen, ciao ciao, blijf mijn video sharen, like my page en tot volgende week. Je gaat op mijn page plaatsen, dan ga je die vertaling zien. Ciao, ciao mensen.